Een hele goede morgen. Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag is dag 1 van de Budget Challenge. Deze nieuwe video op ons kanaal. Het is de eerste dag van de boodschappen budget challenge. Ik heb gisteren wat boodschapjes gedaan, want ik wist toevallig dat vandaag een Duitse dag was. Nou, wat is een Duitse dag? Voor de mensen die aan de grens wonen, net zoals ik, zullen het vast en zeker wel kennen. Duitsers die hebben verschillende dagen per jaar vrij en dan zijn daar dus ook eigenlijk alle winkels gesloten. Wat dan gebeurt, dat is dat de Duitsers op die dagen massaal de grens overkomen en dan hier gaan winkelen. Hartstikke leuk, hartstikke gezellig natuurlijk. Maar ja, ik woon vlakbij Roermond en echt heel Roermond loopt dan hartstikke vast. En stukjes waar dat je normaal gesproken 5 à 10 minuten over doet, daar doe je dus nu met gemak 2 à 2,5 uur over of zo. En aangezien dat de supermarkt bij ons op het dorp gesloten is vanwege een verbouwing, dacht ik van, nou ja, ik moet wel iets van boodschappen in huis hebben. Dus ik ben naar de Albert Heijn geweest gisterochtend. En ik heb gekeken of dat ze daar het brood van gisteren hadden. Je ziet, er is al eventjes van gegeten. Maar het brood van gisteren was dus 75 cent. En ik heb 2 broden mee kunnen nemen daar. Dus 2 keer 75 cent. Ja, nou, dat is 1,50 euro voor 2 broden. En verder heb ik snel een zakje Bami Nasi groente gepakt. Want mijn plan was, deze was 1,79 euro volgens mij uit mijn hoofd. Want mijn plan was om dus Bami te maken vandaag op de eerste avond. Nou, de Bami die had ik nog beneden in de kelder liggen. Dus die pak ik uit voorraad. Die is van de Aldi voor 1,19 euro. Kunnen we 2 keer van eten. Dus we gaan ook 2 keer Bami eten deze maand. En verder wilde ik heel graag deze zakjes Bami kruiden hebben. En dat is best wel een grappig verhaal. Het zat zo. Ik heb ze altijd gekocht bij de supermarkt bij ons op het dorp. Maar de laatste tijd hadden ze daar dus die zakjes niet meer. Dus ja, nou, als je dan eigenlijk altijd een beetje hetzelfde product hebt. Tenminste, dat geldt voor mij. En ze hebben het dan ineens niet meer. Dan ga ik me daar een beetje aan storen. Want je grijpt iedere keer mis. En ook in de voorraad is het op. Dus ik was een beetje aan het zoeken waar dat ze dus deze zakjes te koop hadden, maar ook bij de Albert Heijn hadden ze die niet te koop en die zijn heel goedkoop, die zijn met iets voor 35 cent per stuk, dus ja, normaal gesproken had ik daar wel echt wel een paar van op voorraad, maar bij de Albert Heijn hadden ze die dus niet en ik moest toch in het centrum zijn en in het centrum bij onze Roermond ligt de Jumbo, dus ik dacht ik loop eventjes bij de Jumbo naar binnen en et voilà, daar hadden ze ze liggen bij de Jumbo en er stond dus op het kaartje 29 cent per stuk, ik denk nou, ik denk, dat is mooi meegenomen, hè? In plaats van 35 cent. 29 cent. Dus ik kom aan de kassa. Ik had nog wat andere dingetjes gekocht. Dat zal ik je zo even laten zien. Ik kwam aan de kassa en er werd gewoon 35 cent gescand. Dus ik zeg tegen dat meisje, ik zie dat het 35 cent scant. Maar op het kaartje staat 29 cent. Dus dan moet je het kaartje eventjes aanpassen. Of de prijs in de kassa eventjes aanpassen. En toen zegt ze tegen mij, dan loop je maar eventjes naar de infobalie. En dan kunnen ze je daar verder helpen. Dus ik dacht bij mezelf, ik denk, nou, het gaat me eigenlijk helemaal niet om die paar cent die ik dan terugkrijg. Het gaat me er meer om ja, dat ze dat dan gewoon eventjes aanpassen, want het klopt gewoon niet. Nou, ze gingen het dus nakijken en ze kwam terug en de dame aan de infobalie, die zei tegen mij, je hebt gelijk, het kost inderdaad 35 cent als we het scannen. Maar op het kaartje staat 29 cent. Dus je krijgt van deze zakjes gewoon al je geld terug. Dus ik heb al het geld teruggekregen. Dus ik heb deze zakjes voor niks mee kunnen nemen bij de Jumbo. Dus het heeft me niks gekost. Ja, wat nu zeker tijdens de boodschappen budget challenge wel heel erg welkom is. Elke cent is meegenomen. Dus ook ja, hiervan heb ik dus geen 70 cent hoeven te betalen. En daar hebben we dus wel 2 keer deze maand de kruiden voor de Bami van. Verder heb ik deze cassave cracker staat erop meegenomen. Want we vinden het heel erg lekker om deze bij de Bami te eten. Deze was 1,19 euro ook bij de Jumbo.
En ik heb een pot rode kool met appel meegenomen. Die was 69 cent. Maar dat kost hij bij de Jumbo, dat kost hij bij de Albert Heijn. Ik kijk ook wel eens vaker in Duitsland, dat kost hij ook 69 cent. Dus wat dat betreft maakt het niet zo veel uit waar dat ik ben om de goedkoopste prijs te krijgen. Het kost gewoon overal 69 cent. En ik had daar dus een plan mee, omdat we dus nog de aardappelen hebben liggen. Heb ik in de vorige video laten zien. Ik wilde daar iets van een rode kool stampot mee maken of aardappelpuree met rode kool en een stukje vlees. Maar ik ben dus vandaag niet naar de winkel geweest om te kijken of dat ze daar iets van vlees hebben. En ik heb ook eigenlijk nog niet helemaal nagedacht wat we willen gaan eten morgen en vrijdag. Want het was een beetje hectisch vandaag om alles een beetje geregeld te krijgen, zeg maar, om de eerste video online te krijgen. Het is vandaag online gekomen. De eerste video online te krijgen. De eerste mail die is de deur uit. Ben je nog niet geabonneerd op de nieuwsbrief? Dan kijk eventjes in het linkje van de beschrijving van deze video. Want als je je abonneert op de nieuwsbrief, krijg je aan het einde van de maand ook ons dagboek van de Boodschappen Budget Challenge toegestuurd. Superleuk. Er zit heel veel technisch gedoe achter en daar ben ik dus eventjes mee bezig geweest. Dus ik heb helemaal nog niet nagedacht wat we de komende paar dagen gaan eten. Maar vanavond gaat het dus in elk geval bami worden met de cassava crackers. En we hebben nog eieren in de koelkast staan. Dus we gaan ook een lekker eitje bij eten. Hallo, het is dag 2 van de Budget Challenge. Nou ja, je ziet het misschien al een beetje achter me. Ik heb een beetje een opnamesetting gemaakt. Want mijn plan van vandaag is om een aantal video's op te nemen voor de Wereld van Mama Club. Dat is een club trouwens van mij die helemaal over besparen gaat en over hoe dat je kunt sparen voor bepaalde financiële doelen die je zelf hebt gesteld. Superleuk. Dus als je daar meer informatie over wilt, dan check je eventjes het linkje in de beschrijving van deze video, want dan krijg je de eerste maand ook een hele leuke korting. Dus ik ga daar dadelijk een aantal video's over opnemen. Er komen namelijk deze maand 2 nieuwe modules in de club. Module Challenges en een module Creating Memories. Want ik vind het heel erg belangrijk dat je hele leuke herinneringen maakt met de mensen die dierbaar zijn. En hoeven herinneringen maken hoeven natuurlijk niet altijd heel veel geld te kosten. Maar als er dingen zijn die dus wel geld kosten, dan wil ik daar ook gewoon voor kunnen sparen. Dus ik neem je in die Creating Memories ook mee in hoe dat wij sparen voor bepaalde financiële doelen. En we hebben echt een heel erg leuk doel gesteld. Kinderen hebben er ook over meegedacht, dus dat is superleuk. En voor de rest vandaag, vanmiddag moet ik naar het ziekenhuis toe met Damien. Dat is niet iets heel ernstigs. Klinkt alsof het heel ernstig is, maar Damien die is eigenlijk al vanaf zijn geboorte is hij chronisch ziek. En die moet dus om de zoveel tijd even op controle bij een van zijn artsen. En toevallig vandaag is bij de kinderarts in Roermond. Dus we gaan naar Roermond, dat is niet heel ver weg. Maar ik wilde van daaruit dus ook meteen de boodschappen gaan doen. Want ik heb dus ook nog helemaal niks gepland voor vanavond qua eten. En ook nog niks voor morgenavond qua eten. En ik weet op dit moment ook eigenlijk helemaal nog niet zo goed wat ik moet gaan maken. Dus daar ga ik ook nog eventjes over nadenken.
Dus ik ben er heel eventjes bij gaan zitten en ik heb even de lamp aangemaakt in mijn studio setting, om het zo maar te zeggen. Met dat licht zie ik ook iets minder oranje, om het zo maar te zeggen. En die camera vast. Ik vind het heel knap dat er van die vloggers zijn die de hele dag met zo'n camera zo rondrennen. Maar ik krijg er behoorlijke stijve arm van. Maar goed, we moeten dus nog iets gaan verzinnen voor het eten vanavond. En ik had het al gezegd, de supermarkt hier op het dorp, die is een aantal weken dicht vanwege een verbouwing. Het wordt, het was eerst een Jan Linders, het wordt een Albert Heijn. Nou, het was eerst een Albert Heijn, toen werd het een Jan Linders en nu wordt het weer terug een Albert Heijn. Dus ze weten volgens mij ook niet zo heel goed wat ze willen hier op het dorp. Maar het wordt dus een Albert Heijn. En dat betekent dat dus de supermarkt een aantal weken dicht is. Dus als ik boodschappen wil gaan doen, dan moet ik het dorp uit. Normaal gesproken, als ik iets vergeet, dan stuur ik de kinderen even heel makkelijk op de fiets naar de supermarkt om het vergeten dingetje te halen. En ja, nu moeten we dus echt even uit het dorp. Maar omdat we dus vanmiddag naar het ziekenhuis gaan, ik denk dan rijd ik dan wel eventjes langs de supermarkt. Want volgens mij kom ik voorbij 6 of 7 supermarkten op dat moment. Dus dan kijk ik dan wel eventjes waar ik naartoe ga. In de tussentijd, gisteren was echt wel eventjes een hele hectische dag, want de allereerste video kwam online van de Budget Challenge. En tegelijkertijd wilde ik dus ook heel graag die mail eruit sturen over de Budget Challenge. En het leuke is dat er hebben zich best wel wat mensen ingeschreven voor die mail. Mocht je dat nou nog niet gedaan hebben, dan denk daar zeker over na om dat te doen. Ik stuur je dan aan het einde van de Budget Challenge ook ons Budget Challenge dagboek op. Waarin dat ik je precies vertel wat we hebben uitgegeven, waar we het aan hebben uitgegeven. Welke winkels dat we het gekocht hebben en welke gerechten dat we gemaakt hebben. Dus dan kun je weer wat inspiratie opdoen. Maar die video die staat dus online. En het is echt zo leuk om te zien dat er al zoveel leuke reacties binnenkomen van jullie. Waarin dat jullie ook zeggen dat jullie het leuk vinden dat ik weer terug ben. Voorlopig ben ik alleen terug voor de Budget Challenge, dus dat is alleen deze maand. Maar ja, ik weet nog niet helemaal precies wat ik daarna wil. Want ik vind gewoon, dat heb ik al vaker gezegd, ik vind de vloggen, het YouTube filmpjes maken rondom dit thema, rondom sparen, besparen, besparen op je boodschappen, besparen op andere zaken. Ik vind het gewoon heel erg leuk. En het enige nadeel is dat er dus gewoon heel veel tijd in gaat zitten. Nou, en als je dan van die weken hebt waarin dat het privé een beetje van links naar rechts gaat. Zoals ik al zei, ja, Damien, daar moeten we gewoon wel vaker mee naar het ziekenhuis voor controles. Die controles die zijn niet altijd hier, zeg maar, Roermond. Dus die zijn af en toe ook in Maastricht in het ziekenhuis. Dus ja, daar heb je dan gewoon een halve dag mee kwijt. Dus met dat soort dingen, daar speelt gewoon best wel wat rondomheen. En dan zo'n YouTube video maken, daar gaat dan best wel wat tijd in zitten. Dus ik weet niet of ik dat heel consequent kan volhouden. En ik wil in die zin jullie ook niet teleurstellen door te zeggen, ja, er komt elke week een video online. En dat ik dat dan niet ga volhouden. En snap je dat dingetje dus een beetje. Maar goed, voor deze maand ben ik in elk geval terug. En ik vind het super leuk om jullie reacties te zien. Daar krijg ik ook gewoon keiveel energie van. En dat vind ik gewoon heel erg leuk. En mocht je me na de Budget Challenge nog terug willen zien, dan laat dat ook zeker eventjes weten in de reacties. En dan laat ook eventjes weten wat je heel graag zou willen zien. Want video's maken rondom die Budget Challenge, dat is natuurlijk qua inspiratie voor mij redelijk appeltje eitje. Want ik weet wel wat voor een video's dat ik dan wil gaan maken. Maar wat wil je daarna dan zien? Wil je video's zien waarin dat ik kook? Wil je video's zien waarin dat ik je meeneem naar een supermarkt? Wil je video's zien waarin dat ik, ja, weet ik veel. Laat het eventjes weten in de reacties wat je dan heel graag zou willen zien. En ja, misschien ga ik dan wel door met het maken van video's en zie je me in december dan ook nog wel terug. Nou jongens, ik ben weer thuis. De storm die woedt over het land. Dan moet ik zeggen dat we daar hier in Limburg niet gigantisch veel last van hebben. Het is wel een flinke harde wind, maar ik zie er misschien ook een beetje verwaaid uit. Maar goed, qua regen hebben we er eigenlijk nog niet zo heel veel last van. En volgens mij is het in de rest van het land is het wel wat pittiger. Maar zoals ik al zei, ik moest even naar het ziekenhuis, dus daar ben ik geweest. Nou ja, Damien is wel helemaal goedgekeurd, dus die moet over een maand of 4 weer terug naar deze arts. Hij is inmiddels bijna 1,90 meter. Dus hij is echt gewoon een kop groter dan zijn eigen kinderarts. Dat is op zich wel leuk om te zien. Het is een hele fijne man. En we zitten dus al bij hem sinds dat Damien volgens mij 1 of 10 oud is. Dus het is wel heel erg leuk om samen met die man, zeg maar Damien, te zien opgroeien tot gewoon een 1,90 meter lange jongeman. Gewoon een hele lieve, leuke jongeman. Maar over 4 maanden moeten we weer terug. Ik ben daarna met Damien heel eventjes langs de Lidl gereden. Want zoals ik al zei, ik moest nog iets verzinnen voor het avondeten. En ik dacht bij mezelf,
het is misschien wel gewoon een goed weertje voor pannenkoeken. Dus ik wilde naar de supermarkt gaan om te kijken in ieder geval voor bloem en voor melk. Want we hebben nog wat eitjes over van gisteren, dus die kan ik dan ook gebruiken. En iets van smeerseltjes, zeg maar, voor op die pannenkoek. Nou, voor pannenkoek hebben we dus melk nodig. Dus ik heb een grote fles melk meegenomen van 2 liter. Die is ietsje goedkoper dan dat je 2 losse pakken van 1 liter zou kopen. Want de losse pakken van 1 liter kosten 95 cent. En als je dus 2 liter pakt, dan betaal je 1,85 euro. Dus omgerekend scheelt het je maar 5 cent. Maar goed, hè, het is 5 cent hierop, het is 5 cent daarop, het is 10 cent hierop. En dan voordat je het in de gaten hebt, scheelt het je toch wel een paar euro per keer dat je boodschappen gaat doen. En omdat we dus de melk nodig hebben voor de pannenkoeken, ik geloof al bijna een liter of zoiets. Ik denk, ja, nou dan is dat pak toch al ver leeg. Dus in die zin maakt dat niet zo heel veel uit. Ik heb dus ook bloem meegenomen voor die pannenkoeken. Die is in Duitsland trouwens ietsje goedkoper. Maar ja, om nu alleen maar naar Duitsland te rijden voor dat pak bloem, dat doe je dan ook wel niet. En dan heb ik nog appelstroop meegenomen, want dat vind ik heel erg lekker voor op de pannenkoeken. En aardbeienjam, want dat vindt Dave en Damien vindt dat vooral erg lekker. Damien heeft ook liever appelstroop. Dus dat is voor de pannenkoeken, dat is voor vanavond. En toen was ik aan het nadenken, ik denk, misschien is het wel handig als ik ook iets zoek voor morgenavond qua eten. En toen hadden ze de soepgroenten in de aanbieding. Dus die waren nu, ik geloof, 89 cent voor een zakje. Dus ik dacht, misschien kunnen we groentesoep eten morgenavond. Dus ik heb ook bouillonblokjes meegenomen. Die zijn ook maar 60 cent, dus dat valt best mee. Dus ik heb bouillonblokjes, ik ga groentesoep maken. En daar ga ik stokbrood bij maken. Want we hebben ook nog kaas liggen. Dus ik kan eventueel kaas op dat stokbrood doen en dat in de oven doen. Ja, nou, dat smaakt dan ook prima. Of gewoon zonder dat ik in de oven doe die kaas. Het hoeft niet per se gesmolten te zijn. Maar ik vind dat altijd wel lekkerder, zeg maar, dan gewoon de kaas erop te doen. En verder heb ik ook nog appels meegenomen. Ja, de zak is al open. Want ik heb al in de auto lekker appels zitten smikkelen. Ik had een beetje trek. Dus ik denk, nou ja, even een appeltje onderweg naar huis. En dan kan ik hier zo meteen aan de slag gaan met het maken van die pannenkoeken. En als laatste heb ik 2 flessen van deze Ranja meegenomen. Aanlenglimonade. De frambozensmaak. Lennon die is eigenlijk alleen maar, drinkt eigenlijk alleen maar frambozen of aardbeien Ranja. Als ik met andere Ranja aan kom zetten, dat vindt hij helemaal niks. Damien en Dylan die vinden multivruchten nog wel lekker of citroen nog wel lekker. Maar Lennon is echt van de frambozen van de aardbeien. Dus ik heb hier ook 2 flessen van meegenomen. Kunnen we in ieder geval qua aanlenglimonade, siroop, geef het maar een naam. Kunnen ze in elk geval weer eventjes vooruit. Challenge alweer en ik heb weer een aantal boodschapjes wat ik je aan je wil laten zien. Als eerste, we hebben 10 nieuwe eitjes. Ik ben er niet van naar Duitsland gereden. Mijn moeder die is naar Duitsland gegaan en ze belde me op. Ze zegt, heb je nog iets nodig? Ik zeg, nou, ik zeg, als je dan toch gaat, dan kun je me misschien eitjes meenemen. Dus die zijn dan €1,99. Dus daar zijn ze voor zover dat ik weet gewoon het goedkoopste. Mocht je andere plekken weten waar dat de eieren goedkoper zijn. Ik betaal dus €1,99 voor 10 stuks. Maar heb je tips, dan laat dat zeker eventjes weten in de reacties hier beneden. Verder kwam ze voorbij de Plus. Daar was deze curry nu in de aanbieding €2,85. Ik ben echt iemand
Ja, ik ben niet super nagerecht, maar met sommige dingen ben ik wel nagerecht. En ik vind deze curry van de Hele vind ik gewoon veel lekkerder dan welke andere curry dan ook. Vaak is die in Duitsland goedkoper dan in Nederland, maar als die in Nederland dus in de aanbieding is, dan, ja, nou, dan meestal dan neem ik hem in Nederland mee. Ik geloof dat die in Duitsland 3,35 euro is of zoiets. En hier is die nu 2,85. Dus mijn moeder heeft hem meegenomen voor ons bij de Plus. Ja, ik ga dus meestal naar de winkel als ik ook ergens in de buurt op een afspraak moet zijn. Dus ik ga niet één keer in de week de grote boodschappen doen. Dat is helemaal niet zo mijn dingetje. Ik moest vandaag dus ook wel ergens zijn. En hier verderop, daar vlakbij, heb je dus ja, een soort pleintje, terreintje, noem het maar op. Daar zitten drie winkels bij elkaar. Dus de Aldi, de Action en de Nanof. De Nanof die zullen jullie eigenlijk alleen maar kennen als jullie denk ik hier van Limburg zijn. Want de Nanof is dus echt een Limburgse winkel. Die verkopen voornamelijk vlees en groenten. Maar ook ja, heel veel verschillende soorten koffie. Omdat het dus vlak over de grens ligt van Duitsland. En de Duitsers die komen hier de koffie aan omdat de koffie goedkoper is. Dus bij de Nanof heb je echt een heel scala aan verschillende soorten koffie. En de koffie die is daar ook volgens mij het goedkoopste. Dus ik haal meestal deze daar. Dat is een pondspak en die kost 2,79 euro. Dave is de enige die koffie drinkt hier in huis. Ik drink geen koffie, de kinderen die drinken ook geen koffie. Dus ik durf eigenlijk niet eens te zeggen hoe lang dat hij met dat pak gaat doen. Maar ja, nou, het is dus zijn pak koffie om het zo maar te zeggen. Toen ben ik daarna ook nog even bij de Action naar binnen toe gelopen. Voor de shampoo. En ik heb deze shampoo, die heb ik gepakt. Deze die kost 1,99 euro voor een liter. En ja, ik vind het ook wel handig met dat pompje erbij. Dus nieuwe shampoo hebben we ook weer in huis. Daarnaast heb ik maandverband meegenomen. Ik ga even kijken wat die kost. Maandverband is 65 cent per stuk. Dus deze, het is, ja, laat ik het zo zeggen, ik heb prettiger maandverband gehad, om het zo maar te zeggen. Maar als je echt heel erg op het budget moet letten, dan 65 cent per pakje en dan heb je maandverband. Lukt het je nou echt niet om maandverband te kopen, omdat je echt financieel gezien, ja, heel erg vervelend, een vervelende situatie zit, dan zijn er opties om dus aan dat maandverband ook te kunnen komen. Want er zijn verschillende stichtingen die het dan ook weggeven. Ik zal het eventjes opzoeken en dan zal ik ook een linkje plaatsen hier beneden in de beschrijving. Mocht het voor jou van toepassing zijn, dan maak daar zeker gebruik van. Ik zei het al, er ligt van alles bij elkaar daar op dat pleintje. Zo dus ook de Aldi. Dus ik ben even bij de Aldi naar binnen gelopen. Ik zei het gisteren al, of tenminste gisteren, voor mij gisteren, voor jullie iets eerder in de video. Lennon, die vindt de frambozensiroop heel erg lekker. En Dylan en Demi vinden deze op zich best wel lekker. Die is heel vaak uitverkocht, die multivruchten. En gisteren bij de Lidl was die dus uitverkocht. Maar vandaag bij de Aldi hadden ze hem dus. Die heb ik meegenomen, 1,49 euro. En dan heb ik al iets nieuws voor het brood meegenomen voor het ontbijt. Deze hagelslagjes voor 89 cent. Ook suiker, onder andere voor in de koffie voor Dave. Dus dure koffiedrinker, melk en suiker gaat erin. Maar ik wilde eigenlijk deze maand ook nog iets gaan bakken. Dus daar hebben we ook wel suiker voor nodig. Die suiker is 1,04 euro voor een kilo, dus dat valt op zich ook wel mee. Dan heb ik nog een tube tandpasta meegenomen. Die was nu 69 cent bij de Aldi. Dus ja, nou, hier was die op. Ik weet eigenlijk ook niet hoe lang dat we ermee doen. Want ik zet er nooit de datum op. Ik let er eigenlijk niet op. Als die op is, dan pakken we een nieuwe uit voorraad en that's it. Maar ja, nou, het is op zich wel interessant nu om te kijken hoe lang dat we überhaupt met zo'n tube doen. En dat ja, inzicht krijgen we denk ik ook wel dankzij deze boodschappen budget challenge. Dus dat is wel leuk. Ik heb al Alvarine meegenomen, 1,19 euro, want die was bijna op. En voor vanavond, want ik had het al gezegd, we gaan vanavond groentesoep eten. En ik wilde daar stokbrood bij doen. Maar Damien, dat is geen soepfan. Die vindt soep dus eigenlijk helemaal niet lekker. Dus ik dacht, dan kan hij misschien iets anders op dat stokbrood doen. En we hebben nog kaas liggen. En mijn moeder heeft dus die eieren meegebracht. Dus ik ga zo meteen eitjes koken. Stokbroden, die heb ik al in de oven liggen. En ze hadden nu dus bij de Aldi de ham in de aanbieding voor 1,29 euro. Dus ik dacht, dan kunnen we ook een broodje gezond maken voor Damien. Ja, nou, voor wie wat dat hier in huis ook zou willen, die kan ook een broodje gezond eten. Dus dan hebben we groentesoep met stokbrood of groentesoep met broodjes gezond. Net waar dat iedereen zin in heeft.
Nou, inmiddels hebben wij lekker gegeten. Ik was nog eventjes vergeten te vertellen hoeveel geld dat we kwijt waren voor de boodschappen die we vandaag gedaan hebben. Dat was €17,51 als ik me niet vergis. Het precieze bedrag zal ik ook eventjes hieronder in het scherm laten komen. Nou, onze eerste 3 dagen van de boodschappen budget challenge zitten erop. Het was voor mij eventjes een klein beetje zoeken wat we nu gingen eten, waar ik de boodschappen ging doen. Vooral omdat ik normaal gesproken wel dingen vanuit mijn voorraad haal. En ik wil je juist heel erg graag laten zien dat je ook zonder gebruik te maken van een hele grote voorraad ook gewoon voor weinig geld je boodschappen kunnen doen. In totaal zijn we tot nu toe €50 en een paar cent kwijt. Ook dat precieze bedrag zal ik eventjes hier beneden in het schermpje voorbij laten komen. We hebben wel wat dingetjes nog op voorraad liggen, net zoals de rode kool die ik gehaald heb. We hebben nog mi om bami te maken. We hebben de bami kruiden hebben we nog liggen. Dus we hebben wel wat dingetjes nog op voorraad liggen die ik dus ook niet meer hoef te kopen deze maand. Voor nu ga ik deze video afsluiten. Aanstaande woensdag komt er weer een nieuwe video online. Ik moet sowieso brood gaan halen, dus dat zie je sowieso voorbij komen. Ik hoop dat ik het brood van gisteren kan scoren voor weinig geld. We hebben namelijk niet zo heel erg veel brood meer. Zoals ik al zei, Damien die lust geen soep. Dus we hadden stokbrood, maar één stokbrood was voor hem niet voldoende. Dus hij heeft ook nog boterhammetjes gegeten met ham en kaas. En gisteren de pannenkoeken. Ik ben niet zo'n hele grote fan van pannenkoeken. Als avondeten voor de kinderen is dat dan natuurlijk wel leuk. Dus ik heb gisteren ook een boterhammetje gegeten. Dus de boterhammen die zijn wel een beetje harder gegaan dan dat ik gedacht had. Maar hebben we nog voldoende voor morgenochtend in elk geval. Maar het is wel eigenlijk belangrijk dat ik morgen of overmorgen brood weet te scoren. En ik hoop dus dat dat inderdaad lukt voor het brood van gisteren. Omdat dat dan natuurlijk ook weer in het budget scheelt. En verder wil ik ook eventjes nadenken wat we dan eigenlijk nog allemaal gaan eten de komende paar dagen. Ik probeer ook een to-go pakket te scoren. Dus ook dat zie je hopelijk in de volgende video terug. Die komt woensdag online. Voor nu wil ik je heel graag bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je hem leuk? Geef zeker eventjes een duimpje omhoog. En vergeet je niet te abonneren op het kanaal om geen enkele video te hoeven missen.